整齐划一的传统舞蹈搭配气势磅礴的音乐，拉脱维亚8号夜晚热闹喧腾，因为这一天国家换了领导人。总统当选人林克维奇斯在首都里加宣誓就职，从前总统李维兹手中接下里加城堡的金钥匙，象征为期4年的总统任期正式拉开序幕。 林克维奇斯是欧盟第一位公开出柜的同志元首，在摇身成为总统前，他曾担任外交部长。过去针对中国对台湾文攻武吓、扰乱区域安全和稳定表达关切，更主张对俄罗斯强硬，力挺乌克兰。We view this as internal affair of Russia. From our perspective, it was one evil fighting another evil. 在总统就职后，总理卡林斯将暂代外交部长，直到新外长出炉。而同样政坛大风吹的，还有欧洲西北部的荷兰。Het is geen geheim dat de coalitiepartners heel verschillend denken over het migratiebeleid. En vandaag moeten we helaas de conclusie trekken dat die verschillen onoverbrugbaar zijn. Daarom zal ik direct hierna schriftelijk het ontslag van het voltallige kabinet aanbieden aan de koning. 荷兰总理吕特所属的保守派自民党要限制寻求庇护者进入荷兰，但4个政党组成了联合政府中，有2个政党表达反对，成为压垮骆驼的最后一根稻草。Migratie is een groot en belangrijk onderwerp, zowel politiek als maatschappelijk. Nu we op dit thema, op dit belangrijke onderwerp, niet tot overeenstemming kunnen komen, hebben we ons in de ministerraad moeten beraden over de ontstaande situatie en gezamenlijk geoordeeld dat het politieke draagvlak onder de coalitie is weggevallen. Dat is zeer betreurenswaardig. Maar het is tegelijkertijd een politieke realiteit waar we niet omheen kunnen. Hiermee is het kabinet met de bewindspersonen van de 4 partijen demissionair. De eerste taak is uiteraard het uitschrijven van nieuwe verkiezingen. 目前的执政联盟是吕特2010年上任以来领导的第4个政府，这也让吕特成为荷兰任期最长的领袖。没想到风水轮流转，尽管如此，吕特的执政联盟将继续作为看守政府，直到新政府成型。而全国选举委员会则透露，选举可能要等到今年11月中旬才会登场。欢迎新闻联播间综合报道，请订阅、按赞、分享寰宇新闻 YouTube 频道，并且开启小铃铛，随时掌握全球时事与最新趋势。